Hallo mensen, welkom bij deze nieuwe video. Vandaag ga ik jullie deze twee lampen laten zien. En we beginnen met deze Kalex lamp. Ja, wat ik net al zei, is van Kalex. Het is een filament LED spiegelkoplamp. Hij is warm wit. Voor een LED lamp niet heel zuinig, A+. Heel erg goed start hij niet op, zoals je ziet. Ja, we gaan hem eens openen. Zo ziet de lamp eruit. Wat lijkt een beetje alsof het een soort van roze spiegelkop is. Nou, fitting is niks bijzonders aan op zich. We gaan hem gewoon eens aanzetten. We gaan eens even kijken of deze A+ gelijk is. Hij is namelijk 4 watt. Deze is best wel behoorlijk fel. Ik denk persoonlijk een goede LED-lamp die eigenlijk al A++ verdient. Spiegelkop dim mooi. De camera maakte net een beetje saai wit licht, maar ik kan kijken of ik het voor elkaar krijg. Nee dus. Maar het is echt wel fijn warm wit licht. Goede lamp is dit. Zetten we die aan de kant. En dan gaan we naar deze Bailey lamp. En dit is een erg interessant ding. Nou, dit is dus van Bailey. Hij is 150 lumen, 4 watt, E27 en de kleur groen. Hier is er nog meer informatie. Als hij wil focussen. Kijk. Hij is groen, zoals ik net al zei. Hij is niet dimbaar. En voor 150 lumen van gekleurde lamp is het niet slecht. Zoals je ziet, het is een normale LED filament lamp. Tenminste, er lijkt op, maar hij brandt dus groen. Deze is A, dus dat is ook wel een beetje vaag. We gaan hem eens even uitpakken. Zo ziet deze er dus uit. Wat opvalt voor een LED-lamp is dat dit nog zwart is. Zoals ik ook bij die Kalex liet zien, is dat wit. Ziet er erg mooi uit. De merk. En we gaan hem gewoon eens aanzetten. Daar gaat hij. Hij is echt fel. Zo ziet de filamenten, de ledjes die erin zitten, zijn gekleurd in plaats van het filament op het glas. Dit is hoe fel die is. En hij is echt behoorlijk fel. Heel erg bijzondere lamp. Deze was best wel duur. Maar ik had het geld er wel voor over, omdat ik dit echt heel vet vind. Nou ja, bedankt voor het kijken naar deze video. Tot de volgende video. En dan zeg ik je tot de volgende keer. Doe een duimpje omhoog. En joe.